Ik ben niet op zoek naar een bitch of naar een stoot. Doe mij maar gewoon zo'n vrouwtje die om 5 uur klaar zit met de patatten en de koteletten. Zo'n meisje die het liefst een hele avond met mij op de bank zit. Of als ze een hele wilde bui is, een stukje wil gaan wandelen. Met je hetzelfde windjak aan als ik. Uur, vrijdagavond, een kroeg in Amsterdam. Ik hang wat aan de bar, iedereen is kachellam. De zilveren krullen in je haar, ik verlang zo naar jou, sinds meisje. En wat anderen ook beweren, ik zal je nooit bezeren, ik zal zuinig op je zijn.